les 4 gedaan. Maar niet les 5. Die moest vandaag. Oh, zie je? Dus ga er maar even mee beginnen. Het is hield stil bij groep 6 in de klasse. Maar een concentreerde blik zuggen de band naar haar iPad. Die in is dwande maar taal en de oren maar rekenen. En als band een flatermaatjes zucht de juf een reed vakje op het bord en komt ze te helpen. Het gaat om de of het, om de lidwoorden. Een jaar lang hebben alle band van groep 3 en groep 8 al een eigen iPad. Voor juf Petra en de rest van de squalle is de proef slagen. Ik ga dadelijk beginnen met feedback aan. En ik hoef het net eerst na te zien en de volgende dag erop rond te komen. Het gaat echt maar die niveau mij. Het gaat gewoon, als ik denk van deze som is goed, dan gaat ze er iets hoger niveau van. En als het nog niet goed is, dan gaat ze de 4e maar oefenen. Dat jouwt hun een succeservaring, dat is heel belangrijk. Dat je de succes hebt bij wat je doet. En daardoor rijdt ze weer meer gemotiveerd. Toch is er ook kritiek op het werkje mijn iPad in de klasse. Want de kist er hele oren ding met dwan. Net dwaan jongens. iPads en computers jouwen dus betieden een soort aanleiding. En dat is nevens het internationale onderzoek nou juist het probleem. Genoeg. Iets voor Matthijs. Nou, het blauwe ben. Dus aanleiding is er altijd wel overal. Wij proberen ze wel heel erg bij te brengen dat ze het werk doggen, omdat dat ze er zelf iets van leren. Zeg maar. En dat ze net het werk doggen omdat ze het werk wel maken. Maar krijg je die taken dan al, joh? Ja, wel. Maar ik dacht ik net heel vaak speelt, dus ik ben meer eigenlijk bezig met de taken. En dan, als ik bijvoorbeeld 2 dingetjes kleren had, dan ga ik bijvoorbeeld even speeltje dan of zo. Dus je gaat erom met de iPad? Wij gaan erom met de iPads, ja. Nou ja, meer stal dan. Jongens, we gaan stoppen. Je mag de iPad opruimen, want we moeten ook nog even estafette doen. Want zelfs hier gaan de tablets nog wel eens uit en de boeken iepen.